Hier zit er al, de voorzitter van Stichting Kalm Promotie. En dat is eigenlijk in oprichting, wat voorheen weer het eigenlijk de Stichting Kalmer Oproer. Eridam, goeiemiddag. Goeiemiddag. Ja, de BBB staat hierin. De activiteiten met gericht op 3B's. Maar misschien daar eerst even over gaan. Want wat ben je de 3B's? Ja, de B's zijn de bewoners van Kalm, de bezoekers van Kalm en de bedrijven van Kalm. Ja, en, daar richten we eens op. En dan gaan we deze zomer iets speciaals. Ja, wie ben begonnen? Dat hebben we online met de eigenaar van de Wilhelmina rondvaartboot, 100 jaar oud. De Gerrit Barkmeijer en Harry Jansma, die had die boot. En we kennen nou voor het eerst een rondje Kalm doen, omdat de Molenkampsbrug is omheen gebracht. En daar kunnen we erop varen. En dat is voor mensen wel heel leuk, vooral voor de bezoekers, de toeristen, om Kalm vanuit het water mee te maken. Ja, dat is een heel oren kant van de Ouderwei natuurlijk. Ja, van Ouderwei is het wel een leuke ding. Maar als je door Kalm vaart en dan komt in het centrum en op een gegeven moment denk je van verdorie, het lijkt het zelfs wel een beetje op Venetië. Het lijkt het hartstikke mooi. En dat ervaren de meesten ik. En ik vertel ze dan als gids, zeg maar wie gaan skipper, dat is Harry of Ton of Gerrit. En ik ben gids en Lammers Cortane is ik, de reservegids. Dan vertel ik gewoon wat ze sjorren. Het eerste wat we sjorren is de Willem Loré brengen. Waar wie Willem Loré? Nou ja, dat vertel ik dan. Het is eigenlijk een beetje een stukje geschiedenis hoe Kalm. De geschiedenis hoe Kalm. We varen Kalm in en dan geven we bij Mekka-model. Daar hing het een grote voorbeeld van Fouki Dillema. Dat hebben wij ooit ook als stichting dien. En dan varen we terug naar het centrum. En dan sjost het Oren Jochthuis. En ja, waar het Abel Rijtsjes opsluiten weer. Die tralies en nog. Die sjossen dwarken werden gevangen naar binnen gegaan. Dat vind ik meest machtig. Ja, echt die oude verhalen van Jetties, had ik wat erop. Die van Tietz, ja, maar ik een beetje, ja. En meestal zijn ik, ja, de Kalmers, de Kalmerkat, waar komt dat bij? Nou ja, daar had ik 3 uitleggingen voor, dus dat vertel ik de meesten gek. Ja. En ben ze die uitleggingen dan? Of is dat een beetje van de CDB? Dat weet ik niet. Die ene zegt Kalmerkat, dat wie in Gelderland plakje 8, het was de Wereldoorlog. Die proefde ratten en die woonden wel verdrongen worden. En die had Kalmkatten leveren. Dat wie 1, toen hadden we Willem 3. Die is naar Veenkleester geweest en de woeder graag een hazen had. De hazen stiekem had de politie stiekem een knieslachten, want het jachtstation weer net. En dat redden we hoe dat de Kalmers katten in tonnen die en dat men een stok opsloeg en dat dan een kat eruit sprong, hier de laatste die sloeg hier won. Ja, dat soort gekke dingen. en hoe reageren meesten erop? Dat is ook een verhaal niet. Ja, zo'n meisje vindt het mooi. Hoe snel al je jaartal te nemen, daar hadden mensen geen belang bij, maar zou maar Willem Loré, dat wie een ontwerper van wegen en water, de toestand, zeg maar, documentatie. Dat is een plan van hem geweest, dat hij ontwikkeld. Alleen als zijn naam staat net op het monument. Dat vinden we heel jammer. En dat vertel ik dan aan meesten. Zeg, ja, dat is wel enige treurnis in de geschiedenis. En dat nemen ze dan mee. Ja, dat is toch nog iets misschien voor de promotie van Kalm om de naam erop te krijgen. Ja, nou ja, dat zijn wel meer dingen. Ik denk van de kern wordt het wel. Maar wie doet het dus voor bezoekers, vooral toeristen. Maar wie hebben ook bewoners. Die willen graag met de familie een oerke varen. Nou, dat doe ik. Ja. En wie had ik bedrijven? Wie had ik al mij Houten Barkmeijer vaart. Die vonden het leuk. Ik zei er ieder daarna in Grand Café Wald. Nou, zulke dingen doe ik. Ja, want hoe is dat nou eens, als je zegt, ik wil reclame meidje bijvoorbeeld van de Wilhelmina. Of eerst zeg je, wat voor boot is de Wilhelmina? Ja, de Wilhelmina is een boot van 100 jaar oud, een houten boot, echt een rondvaartboot, had 80 jaar lang op het Paterswoldse meer vat. Maar die is sinds een jaar of 18 bezit van de beide heren die ik al neemde. En ja, daar willen we dus leuke dingen mee doen. Dus het had een mooie overkapping. Meestal zit net in een kleine zinnen. We kunnen net meer horen als tolven op de boot. En de boot had wel meer plak, maar daar hebben we net een vergunning voor. Dus wij varen met tolven meestal en dan, dat is het. En ja, soms is de vraag groter dan we bieren kennen. Ja. Maar helaas, dan was ze op Morendij. Want hoe vaak vaar je dan op een dijk? We proberen nou in deze zomerperiode op tongjes en vreeds. Maar het lukt net altijd op vreed. Vanwege het feit dat een aantal mensen op vakantie zijn. De skippers zijn op vakantie. En dan is, als er nog één skipper net is, dan hoort het op. Nou ja, dan service ik net, dan hoort het op. Ja. En de reclame dan? Hoe ga je dat houden? Want je zei ze krijgen dan dus wel aardig wat animo. Maar hoe kreeg je die animo naar Kalmta? Onder andere via RTV Nov.
Dat is, daar heb ik berichtjes gestuurd en dat vind ik heel fijn. Je brengen dat ik wel in de aandacht. En dan een stukje op RTV Noordwest. Dus ik in een nieuwsblad van Noordoost-Friesland een stukje kwam. In een huis aan huis een stukje kwam. Daar reageren mensen op. Ik heb flyers, 400 flyers. Wij als stichting zeggen, oké, we stoppen wat geld die flyers. Die brengen we dan langs de campings. En we hebben gewoon in het Orrejochthuis in het centrum van Kalm een hele grote flyer. Die mensen ik lezen kennen. En daar wordt op reageerd op de website of op de e-mail en de WhatsApp berichtjes schrijven dan. En die mensen komen oerlijk net alleen Kalm of omkrieten, maar nou ja, let's say oren provincies. Ja. We hadden vorige week vrijdag vooral bij een hele grote groep uit Limburg. Nou ja, die zijn wat veel windmolens hier. Ik zei, ja, waait het hier veel? Ik zei, ja, bij u is wel. Nou, in Limburg dus net. Ik zei, nee, dat is, ja, ze vinden de omgeving prachtig. Ja. Gelderland, Hiekse, Tonsje, gewoon uit Gelderland, uit Brabant. Dus je komt overal bij. Nou, de meesten luisteren nou al die natuurlijk. Kijk, naar dit mooi interview en denk van, nou, dat zou misschien echt wel iets verwijzen. Ken je echt alleen nog, of mij beslist maar groepen mij, of hoe zit dat? Nou, nee, alleen nog kennen. Als de boordhuis is, wie vregen net zijn dikke brief. Ja, die is een houten boord, die moet onderholden worden. Dus het is €4 per persoon. En als met tolverbinden is dat €60. En als je als familie een keer de boord huren was, ja, dan mag je gewoon eens een mailtje sturen. En dan zie je wat er een moment is dat kan. En dat is ondertussen ik al, zoals we hadden op een steen en op een menje, dan wordt Beb en Johan 80. Nou, dan moet ik met de familie in de boord. Dus die dingen gebeuren, dat is wel voor de bewoners. Dus net alleen de toeristen, maar ik wel voor mensen die in Kalm of omgeving wonen. Ja, nou had Beb een beetje op leeftijd. Beb had bijvoorbeeld een rollator of zit in een rolstoel. Ken je mij? Rolstoel is heel moeilijk. Want toen moest er wel even een stap doen. Dus, we ondersteunen de mensen wel. Het is maar een licht stapje. Maar nu kerst en een rollator, dat wil ik wel als mensen een beetje steunt. Maar een rolstoel, dat lukt helaas net, nee. Dus daar mag je wel een beetje om denken. Maar rollator eigenlijk, dat moet wel kennen, ja. We steunen de mensen wel. Het is maar een lichte stap en dan best in de boord. Ja, ze moeten net jong gevallen natuurlijk. Want dan was weer. Nee, dat is net de bedoeling. En dan is het net zakkoord meer, maar de nette bedoeling dat zien niet het nee. Maar het is een hele mooie route, want je hebt de skiën van Kalm, alle verhaal, alle anekdotes natuurlijk, wat er al die speelt. Ja. Waar moeten de meesten nog te leren voor extra informatie, Harry? Dat is een e-mailadres, is rondvaartkalm@gmail.com. Daar kan je dan of je kan een nummer bellen. Het zit wel op een flyers, ik had dat ding net voor me. Misschien kan je dat nummer zeggen, maar dan, dat is als ze een WhatsApp sturen, telefoon kan ik niet opnemen, want dan word ik misschien te raar voor, dan word ik te vaak bellen. Maar een WhatsApp op dat nummer is ook mogelijk. Nou ja, het nummer ga ik je, dat is 06 20 50 6-9. En hij daar een WhatsApp-katast toeren. Dan reageer ik erop. Of een mailtje naar rondvaartkolom@gmail.com. Dan reageer ik. Dank u wel, Erik. Ik weet je mij alles. Met de oorzetting van naar de 3BB Mike zou zeggen. Ja. En ik natuurlijk met de mooie tochten met de Wilhelmina. Heel fijn en bedankt dat ik even in de studio wezen mocht. Dank u wel, Tekken.